You know, my father used to say, whatever you do it 100%. When you work, work. When you laugh, laugh. When you eat like it's your last meal. A moment of pain is worth a lifetime of glory. Remember that. Don't know about a lot. You don't know what I decided. Couldn't be without it. Couldn't be without it. How can you stick for the wall? Chase out deposit. Chase out deposit. Money just stick with the boy. A lot of model bitches check for me. Nigga don't check for me unless you got checks for me. I kept a stick like a hobo, no checking. When it feels scary to jump, Ian, that is exactly when you jump. Otherwise, you end up staying in the same place your whole life. And that I can't do. Winners don't make excuses when the other side plays the game. Do you love this game? I mean, love it with your whole heart. Because if you don't, let's not even bother. Let's not open that door. They're just gonna slam it right in our face. I love this game. I live this game. And there's 1,000 other guys waiting in the wings who are obsessed with this game. Obsession's gonna be talent every time. You got all the talent in the world, but are you obsessed? Is it all you ever think about? Let's face it, it's you against you out there. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits. And not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Life is this. I like this. Don't ever let somebody tell you you can't do something. You got a dream, you got to protect it. You want something, go get it. Doing that big captain. I ain't with the free shit. Close thing, y'all get to a handshake and the beat clap. Yo, mama gon' have to make a go. Julle ken seker die video. En ons gaan vir julle iets anders bring vandag. 'n Interview met die man homself. Iemand in Kaapse, soos ek sê die Weskaap, se grootste modified man. Julle ken maar Speakman Castles, maar ons ken hom as Wendel. Kom saam met my. Dis meneer. Dankie dat jy understanding. Ja, maar ik wil net jou kiezen staan proberen, man. Dan moet maar net aan jezelf, man. Hij is ook je kind. Nee, dat zijn. Wendel. Ja, kom, dank jullie interessant om die video's aan ons te wees. En ons gaan vandaag weer een beetje vastvragen. Want kijk, ja. Zij kan niet iemand vastvragen wat net die waarheid praat. Dat is wat ik wil horen, dat is wat ik wil horen. Meneer, sê vir my, waar het alles die begin? Waar het, hoe het by dit uitgekom? So my kar
was 'n Toyota. Bubble shape of witte. Yes. Hy is op my page op my profile op Facebook. So daai kar het ek so stap vir stap mooi gemaak. Baie goed geëksperiment daar so. Elke dag 'n bietjie different. As ek gery het en ek sien 'n kar laer as my, ek wou net sê op. Ek sny springe nog. Ek wil gestaan. Hy so hard begin het. Baie mense het gelyk hoe daai kar is. Okay. En daai het vir my moes nou die passie reg om elke dag niets. Onthou die reaksie wat ek kry van mense af. Mense sê ja, jou kar lyk mooi. As 'n lekker gevoel man. Ek moet nou kyk wat kan ek nog doen? Ek wil weer hy compliment gee. Nee, dis waar. Ja. Sê vir my Wendel, voor dit, wat het jy gedoen? Waar het jy gewerk voor dit? Paul Zaier, ek was 'n driver. Ja. Het was niks car related. Baie mense dink ek kom van 'n Nee, het was niks car related. Ek was 'n driver, net 'n fisiese driver. Ja. Dis ook 'n ding, hè? Hoe jy dink as die man het gewerk, by 'n garage of soos die man kom BMW, die man het 'n BMW mechanic gewees of wat, hè? Nee, baie mense dink hy, maar nie een van my weke was car related, wat ek Nee, ek is baie om te hoor man. Yes, so dis om te hoor, dis 'n heel ander nuwe experience gewees. Ja. Maar dit enjoy man, as ek sê dat die mense se reaksies. Natuurlik. Lekker. Sê vir my lank is die besig aan die gang of lank is Big Boy Customs nou al aan die go? Big Boy Customs is nog mooi 7 jaar. 6-7 jaar ja. So kort. Ja, en ek weet nou nie moet nou die tye tel waar ze beginnen hasselen het man. Ik praat nog van 2 keer drijven was ek naweek moes nou choppies gaan doen. Oh. Verstaan jy? So ek weet nog niet tel dat daai ook by nie. Okay, sê ons extra jaar ja. Okay. Ja. So 8 jaar. Ja. Okay. Nou die hassel in die begin. Ja, daarna terug Big Boy Castle. Yes. Sê vir my Wendel, jou eerste kar. Jou eerste kar jy gebreek het. Ja. Die eerste kar was die witte Toyota. Soos ek sê, alles is experience. Ek onthou ek het sleepovers ingeet. Ja. Sleepovers. En ek het eendag gery, hoe kalm stop te raak op te ry, deur 'n gat, toe snippie spring. Okay. Terwyl ek sommer ry, toe kyk ek op Marketplace mos nou van die coilovers, toe sien ek daar's 'n kit for sale vir 12,000. En toe die wit coilovers was uit wat 7,000. Ja. So my stukkie by te sit en dan weet dat enigeen wil eers spend of ek dink natuurlik myne wie wil en wat kwai was van daai né ek kom uit 'n test uit soos net so fit met oorvat ja hulle het dit net so heel uitgehaal man die loom alles toe kan ek sien wat gaan waar daai so ek weet hoe om een te sit ek kon presies gesien wat gaan waar verstaan jy okay nee jy dink is baie maar nie te verduidelik want die nächste vraag gaan rondom hoe jy gekom het om die kaart te bek. Sê vir my, die goed wat jy nou doen. Ek praat nou van jou rippies vat, jou fins vat, jou coilovers, jou sleepovers, jou hoe het jy geleer om dit te doen? Kyk jy, soos mense sien met raak besig. Ja. Ek het besig begin raak met die ek het ligte gesprei, hy is op Big Boy net begin het. Okay. Big Boy Custom. Die smoke, die cherry red. Yes, hy cherry red op die Corolla, ja, op jou karretjie, ja. Ek het baie daai gedoen in die begin. Ek het so 'n blikkie spray gehad wat ek gebruik. Hy spray is baie nice. Hy het basically wat vir my op die met. Okay. En snaaks genoeg vandag doen ons eers meer daai nie. Maar onthou om meer week aan te vat om different goedes te kan doen, sal jou besigheid mos maar nou altyd suksesvol wees. Ja, ek kan nie net eers spinsen doen nie. Of net ligte spray nie. Ek kan nie net ligte spray nie. Ja. So wanneer dit stil is, nou sal ek video's kyk op YouTube. Ek was lief vir video's kyk. So as ek op my vraag kan ek dit doen. Ek gaan hom nog hier reply en ek gaan kyk gou eers 'n video te hoe min of meer, ek moet net min of meer idee het man. Okay. En daarna dubbel was maar. Ja. Ek onthou daai tyd na kom jy om met 'n Lexus. Nou jy sien Lexus, ja, dis skrik man. Die naam, die ou sê ek moet sy ligte oopmaak, ek moet mos nou binne in customize. Ja, nou weet ek jy so om die bumper af te haal. So, ek trek myself. Okay. Ek kan eers kyk hoe om die bumper, so as die cliënt kom moet ek nou nie dom lê nie. Okay. Ek hoor jou, ja. Jy moet 'n bietjie. Soos jy sê, jy gaan nie kyk jy doen nie so navorsing voor jy na die auto kon kom. Nou lyk jy mos slim as jy ou hier langs jou staan. Nou hoor jy ook
hoe hy operate. Allemaal ken nie alles van die begin af. Ja, nee, dat is waar. En de mensen zijn weet ook dobbel om slim te zijn. Ja, natuurlijk. Je ziet, zoals je praat van die Lexus, wat je komen, of wat je man weer vraagt. Sê vir ons, jouw droomkar wat je zou graag wil pick. Wat is dat? Dat is daar niet. Als je kar is, een bakje. Maar je kan geschreven die bakje, dus kijk je bakje. Een Legend 50, 2.8 GD6. Wat toen ongelukkig doen is genoeg karren, man. Je zoekt niet goed? Ik zoek nog, ja. Dus ik weet niet, ik zal het even, oké, ja. Je moet nog niet, ja. Ja, ik zal het even niet doen. Oké. En even dat je commerciaal die kan kopen. Als je een bakje hebt, een double cape of een single, nee, double cape. Single cape? Single cape, als je... Dus ik zei, die ene keer, ik heb klaar gezien. Het is mooi. Kijk, kom. Ik ga die rijbewijs jou voor niet doen. Ja, ik koop niet alles, ik zal het weer opvatten. Ja. Meneer, zoals ik nog kan kijken, spatie is een beetje knap, joh. Ja, dat is knap, ja. Enige plannen om voor Big Boy Customs naar een groter warehouse of een groter picture te vatten? Kijk, ik heb al bij je aangedaan. Nou, enige bizarre kamers, maar ze stel daar en dan is het weer zoals die. Ja, maar dat op een zaterdag. Ja, en ik denk die jaar is zoals de laatste jaren. Ik heb samen met mensen gepraat en samen met vrouwen en hij. So die is onze laatste jaren. We gaan either next jaar een workshop krijgen. Of we gaan nog van mij eens een week. Oké. Mijn spatie is nog wel een beetje groter. So ik kan het mooi maken in een bizarre. Maar ik meen, als ik kan sparen, als ik niet hoef gewoon hier te betalen. Ja. Jouw clients kunnen nog spelen. Het is fijn dat je een workshop hebt. Of je bij de huis weer. Of bij de huis weer. Zolang dat je een goede job doet, alles zal komen. Alles zal definitief komen. Maar ik zou like een workshop van mij, nog niet een plek waar ik hier betaal. Ik zou either die bon vatten en mijn plek. Oké. Ja. Alright, dan komen we bij moeilijke vraag. Oh, nice, hè? Kom je zo, man. Ja, draai om, kom je zo. Zij blij om met dat. Oké. Windows Servos. Mr. Bag. Dat is even deze man van die bags. Hoeveel karren heb je tot dusver gebagd? Jo. Om en bij. Een Rafli number, een schatting, om en bij. Wacht, laat ik samen hoor. Roy. Hoeveel karren ben je door nou al gebagd? Jo. Die is Windows rechterhand. Nou, ik kan meer. Windows rechter en linkerhand. Ja, onze een van onze beste maanden was. Het was 17 karren in 1 maand. Yo! En dan zei je van ons 2 karren daar. Ja. So, dat is. Ja, ze is zwaar, maar ja, ik kan niet veel zeggen. Baie. Dat is baie, ja. Baie. Ik onthoud, aan die begin het ons getel. Onthoud, ons het nog al 3 karren. Oké, yes. Wat is volgende? Zo het ons getel, maar toen het ons nou beginnen populair raken. Allemaal video's doen het. Eigenlijk kan niet meer tegen. Oké, we staan hier, maar het nou net karko aan. We moeten nou net zo gauw als mogelijk weten, zodat het nog weer kan aanvallen. Hij moet uit. Ja. Zo zeg maar zo 2000 karren. Yes. Ons kom daar. Meneer, met al die bags, ik meen maar dat is vandaag zaterdag. Dat is amper 1:30. En die staan nog steeds hier. S'nachts genoeg maken, we 1 uur te open zetten. Exactly. Jouw tijdsgewijs. Je hebt een nieuwe baba, je hebt een familie. Hoe hanteer je angst? Hoe doe je angst? Yes. Ik zie op je status soms aan dat je tot 7 uur tot 8 uur bij die werkt. Ja. Oké, dat is het moeilijkste deel van mijn leven op die ogenblik. Vooral op die ogenblik. Ik wil bij je graag de wereld tijd voor mijn familie. Natuurlijk. Maar onthoud, ik kan niet voor hulle alles geven als ik hier is iemand. Oké. En wat ik doe, als week 6 dagen week ongelukkig. Zo zondags is mijn vrouw zijn dag. Mijn vrouw en mijn kinderen zijn dag. Hulle kan besluiten net wat hulle wil doen. En dan vat ons het. Ik doe, basically ik werk nog die dag voor hulle. Je werkt weer zondag? Ja, zondag werk ik voor mijn familie. So, ja, nee. Whatever hulle wil doen, ik is maar net kijken, ik zal het doen. En je baba moet je escape toe gaan? Mijn tijd is so, als hij voor mij wacht, als ik het je week uit.
ik kan nog niet voorbij kijken. Ik zal eigenlijk, ik zal samen spelen in ja. Ja. Maar als het nog bij mijn vrouw komt, ik ski bij je af, zo ik moet zeggen. Maar zij heeft geduld. Ze bij je geduld. Maar ze verstaan waar je werkt, ja. Ze verstaan. Meneer, ja. Meneer. Toekomstplannen. Ja. Big Boys is in 6, 7 jaar. Ja. Deze wordt 3 jaar 10. 10 jaar. Een goede bezigheid. Wat is je toekomstplannen? Zo, ik moet uitbreiden. Okay. Ik kan zien als een grote man voor die week wat ik doe. Ja. Alles wat ik doe. Oké. So als ik het tak kan opmaken, zoals aan in World Cup. Oh ja. Booster ze kan proberen, booster. Ik na het tak kan opmaken. Die dingen is maar net, ik wou het al lang al doen, is maar net, ik keer die ouwens met passie, man. Ja, wat jij eet, die pas wat jij eet. Ik zal niet steriliseren, het zal succesvol is, dat weet ik. Maar definitief, en ik zoek een beetje meer tijd voor mezelf. Dus ik wil ook bij je graag op vlog. Dat weet ik. Een YouTube-channel en wat dat. Ik wil voor die ouwens wijzen ook mijn dag beginnen. Wat ik doe die dag. Dat weet bij je mensen wat in elkaar is. Ja, maar moet je goed zien. Ik kan drinken, koffie. Ik kan jou wijzen hoe die atmosfeer is. Ja. Zo, als ik net, mijn doel is net om een beetje meer tijd van mezelf. Natuurlijk was allemaal werk dus om vrij te kan maken. Vrij te maken, yes. Kijk, je praat nou van takken. So, jij is bereid om uit te breiden? Definitief. Meneer, dan die was aan in Noordkaap te komen, jong. Zo zeggen we van waar is je verse kar wat naar jou toe komt rijden tot hier bij je pik? Katoe. Zo hij maar net zo 600 kilo's kan rijden. Katoe, ja. Om bij Big Boys te wees. Yes. En ik zeg, weet, onze motto is, ons wel een goede week, in alle tijden zo gauw als mogelijk. Dus die mensen het gereden katoe, dat ik die ochtend hier gekomen, die middag is ons klaar, lekker geweekt, dan kan hulle weer terugrijden. Rechts als die 600 is 1000 plus kilo's. Ja. 1000 plus kilo's. Zo kijk ja, als dat je nou misschien een tak in Calvinia gehad hebt, dan maar net 600 rijden. Ja. Nou, bijna gewoon kan niet meer ja. Maar zoals ik zei, die passie moet daar wees. Jij moet kan weer. Ik kan niet nog geen aanvallen maken. Ja. Ik kan mijn naam. Gaat maken of ik ga je naam goed maken. Ja. En ik geloof me, het kan eerst beginnen met gaat maken. Dat kan eerst daar beginnen. Ja, natuurlijk. Ik kan bij je, dus ik kan zien, ik heb al gereisd. Nee, bro. Ik ben nog bloedjong, meneer. Ik heb nooit daar geschrikt, ik zie niet, maar ik is aan over als jij. Vrienden, ik geef je baie dank, meneer. Voor je tijd, je opoffering altijd. En altijd lekker om te komen. Alkom doen je niks met die man, kom zit en kijk net. Wat hij van, kijk wat kijk je, wie is ook hier? Mr. Pine is ook hier, man. Uit die Calvinia uit. Zo, die mannen komen support. Ja. Ik ga die man zijn socials, alles kan je krijgen. Ga ik je drop, ik ga zeggen, oké, nog je YouTube channel, maar gaan alles drop je via. Zo, als je weet, je wil jou wat ook al doen, het is een man voor jou. En je ziet die mensen bereid 1000 kilo's. Zo, kom rij. Ja. Maak jou nog zo? Kan je mij nog zo maken, ja? Hoe dan zeggen? Ja, ga mij nog brengen, man. Ah, wat zijn die mannen? Kijk, we spijken vrouwen, we spijken G. Yes, man. Moet je daar aan die ik voor BM. Prachtig, man. Het is prachtig. Waarom ben ik die foto? Hij is nou hier. Ja. Maar... ons wagen itu Lotto moet net betalen. Als Lotto betalen, dan gaan we polo. Lotto moet net betalen. Het was nou een special organized. If you beg now, you pay less. Of later. Of later. Als er ook een nice vergeten wordt, ja.